die genoemd is naar een zuivelproduct, de boterbloem. Mooie bloem, wat ieder jaar florig opgroeit in elk veld of akkerland. Kan je zien hoe klein dit bloemetje is en toch alles heb wat een bloemetje kan hebben. Heel klein en toch mooi. Almere heb ook nog een drijvend Almere. Drijvend Almere, dat zijn toch altijd nog prachtige huizen, deze huizen, een drijvende, met zijn soort woonarken. Maar het zijn soms villa's, en sommige ziet, dan zou je zeggen, hoe kan het. Het is soms
Dan ga je de uren rijden. Het is een bos van 30 jaar oud. Maar het is de moeite waard. De grondfiets hoort er niet in. Maar ja. Maar het is niks anders als als je fiets van het water is alleen maar aanplant, aanplant, aanplant. Daar hebben ze 30 jaar geleden goed over nagedacht. Want ze wouden het land toch laten ontwikkelen. En toen hebben ze het land niks anders bomen geplaatst. Tot Amsterdam helemaal klem kwam te zitten. En Amsterdam zegt, we moeten een buitenwijk zien te krijgen. Nou dachten ze mij de overheid. Ja. Een nieuwe stad stichten. En dat is dan Almere geworden. Met zijn bomen en planten die allemaal geplant zijn. In de loop der jaren. Want je kunt fietsen waar je wil. Overal is park en planten. Het is een stad met tuinen. Ik kom nu bij de bewoners wereld. Drijvend aan meer, dat zijn gewoon villa's dat op water legt daar. Alles tot en eraan, waterleiding, gas en licht en je zit op water. Mooi spreken hebben. Kijk of daar mooie gebouwen erbij zijn. Gebouwen, ze staan wel op water.